De stamgast vandaag Frans Wijsglas is hier, oud Tweede Kamervoorzitter. Kees Verhoeven is hier te gast, directeur van MKB Nederland. En James Schreels, historicus en Antilliaan van geboorte. Frans Wijsglas, Saba die nu opeens daar onmiddellijk uitstapt. Wat vindt u ervan? Ja, ik kan het wel begrijpen. Vooral ook wat in de inleiding werd gezegd, dat er verkiezingen komen en het risico vanuit Saba gezien bestaat dat het hele plan, en het plan is nu dat zoals bekend Sint Maarten en Curaçao, net zoals Aruba al vele jaren is, zelfstandig land tussen aanhalingstekens binnen het Koninkrijk worden. En Saba, Sint-Eustatius en Bonaire, de kleine eilanden, die worden een gemeente à la Bergen op Zoom, om het nog maar een keer te noemen, van Nederland. En ik kan me voorstellen dat Saba bang is dat als die verkiezingen zijn geweest op de Antillen, dat de nieuwe politici, de nieuw gekozen politici op de Antillen zeggen van het gaat allemaal niet door. En zij willen graag gemeente van Nederland worden. Maar het is wel onbesuist en het is ook juridisch op dit moment niet mogelijk om dat van de ene dag op de andere dag te doen. Ja. Belangrijk is, denk ik, om er één zin aan toe te voegen, dat het hele plan en het hele concept van, zoals ik het zo even onder woorden bracht, zelfstandigheid, gemeenten, maar Schreels weet dat beter dan ik, niet gedragen wordt politiek op de Antillen. En dat er ook onvoldoende bestuurskracht is. En wat dat betreft ben ik met de SP'er van Raak eens om daar echt een succes van te maken. Dus ik ben er somber over. Wat is nu precies het achterliggende dossier waarom Saba nu deze beweging maakt? Nou, heel simpel. Nogmaals, die verkiezingen. Want Saba heeft wel massaal gestemd om een gemeente van Nederland te worden. Ja. Als volgend jaar inderdaad die verkiezingen plaatsvinden, en er komen dan de oppositie aan de macht, om het zo maar te zeggen. De oppositie heeft zich gekeerd tegen deze stadkundige vernieuwing, om het zo maar te zeggen. En dus zou Saba in de penarie zitten. En dus zeggen ze, we willen er niet uit. Dus inderdaad, wat Wijsglas zegt, vertraging betekent dat, en dat is slecht voor Saba. Absoluut. Spelen nog andere sentimenten een rol? Nou kijk, Saba wil absoluut af van de Antillen, want ze is Curaçao meer dan beu. Dus hoe je het ook draait of keert, dat geldt eigenlijk voor al die andere eilanden rond Curaçao, of het Bonaire is of Sint Maarten, noem maar op. Zij willen niet af van de Antillen, ze willen af van Curaçao. Ja. Saba is trouwens, en ik ben er geweest en het is er prachtig. Prachtig hoor. Maar Saba is wel, zeg ik toch maar even voor de luisteraars als dat mag, 1500 mensen. Ja, dus we hebben het wel over Madurodam over zee. Ja, zoiets. Het is een piepklein eilandje hoor, voor de duidelijkheid. Maar goed, het verhaal is wel, ook zij hebben... Ik durf bijna niet te vragen, hoe groot is de schuld van dat piepkleine eilandje? Nou ja, ik heb het nooit echt zitten onderzoeken. Vrij aardig hoor. Ja, voor hoe klein ze ook zijn, ja, want ze zijn in feite van alles afhankelijk. Maar goed, en dan heb je dan die problemen van inderdaad een Curaçao, waarbij een referendum is geweest, waarbij 52% van de bevolking zei van ga door met dat hele gedoe. Maar 48% zei nee. Maar wat is nou de ellende? Als je dan die 52% krijgt, 10 tot 20% van die 52% bestond uit de Europese Nederlanders, Colombianen, Dominicanen die op Curaçao zaten. Dus eigenlijk buitenlanders. Zou je dat ervan afhalen, dan blijkt dat een meerderheid van de Curaçaose bevolking er tegen was. Zo simpel is het verhaal op dit moment hoor. Kees Verhoeven, kijkt u nog met veel liefde naar wat er aan die kant van de oceaan gebeurt? Ja. Nou, met veel liefde en ook met een hoop interesse. Ik vind het heel bijzonder om te horen dat samen met 1500 inwoners eigenlijk liever een onderdeel van Nederland is, een gemeente van Nederland is, dan dat ze nog met Antillen met Curaçao samen moeten. Het verbaast me. Ik zou graag willen weten waarom die aversie er is. Curaçao heeft te lang de rol gespeeld van de grote baas. Weet je wel, degene die het konden bepalen. Niet alleen dat. Curaçao die loopt al jarenlang met een slechte naam op het gebied van corruptie, patronage, nou, noem iets vervelends. En Curaçao heeft die naam niet waar, criminaliteit. Dat zijn dingen dat die andere eilanden nooit hebben kunnen waarderen. Want zij zijn wel dus, zoals zij zelf zich graag presenteren, rustige eilanden met aardige mensen, bla bla bla. Kortom, dit soort scheve verhoudingen maken dat de Antillen geen schijn van kans hebben om voor te bestaan. Ja, het is sowieso een doodgeboren kind op dit moment. Althans, nou ja, een kind zonder toekomst liever gezegd. Formeel is het allemaal prima geregeld. Maar het lijkt een beetje, en dan moet ik niet ingewikkeld maken, op het vorige onderwerp. Als het ware, daar was volgens Verhoeven dan een wet die niet goed werkt. En hier is een formele regeling en formele plannen, hè, zoals ik daar straks ook zei. Curaçao en Sint Maarten, een apart onderdeel van het Koninkrijk en dan die 3 gemeenten, die kleine eilanden. En ja, in de praktijk werkt het niet. En zoals Schreels ook zegt, de draagkracht politiek bij de bevolking op Curaçao, maar ik denk ook op de andere eilanden, op Sint Maarten zeker, is heel erg klein daarvoor. Ja, maar en het zou mij niet verbazen. Het zou mij niet verbazen als het dadelijk
aan twee kanten van de oceaan, politiek in Nederland en op de Antillen toch niet doorgaat. Omdat op de Antillen verkiezingen komen in de Tweede Kamer, die daar duidelijk gooien. En in de Tweede Kamer de SP, dat een grote partij is, 25 zetels, de VVD, partij waar ik zelf lid van ben. Dat die weerstand is daar ook aan het groeien. Nederland speelt een heel vreemde rol in dit verhaal, hoor. Het is toch God geklaard dat Nederland, het land Nederland met zo'n zoveel miljoen mensen, niet waar, bla bla, tot de dag van vandaag niet heeft laten weten wat voor koninkrijk ze zelf wilt. En dus kunnen die kleine eilandjes haar komen dicteren hoe zij vorm en inhoud aan het koninkrijk willen geven. Want Nederland zelf heeft nooit laten weten hoe zij dit koninkrijk voor ogen heeft. Maar wacht even, er zitten ontzettende grote koloniale gevoeligheden en niet allemaal even typisch voor dit land, ja. Niet allemaal even onbegrijpelijk, zou ik maar zeggen. Nou, ik bedoel aan beide kanten van de oceaan. En nu zegt eigenlijk van Nederland moet veel starter zijn en gewoon zeggen van wij willen dit soort koninkrijk en wij leggen dat op. Jongen, als je gaat onderhandelen, dan moet je toch duidelijk zijn waar je voor staat. Wie weet waar Nederland voor staat? Even, het simpele idee. Saba, Bonaire, Sint-Eustatius vragen om een gemeente te worden. Wat maakt Nederland ervan? Een openbaar lichaam. Wat zei je? Een openbaar lichaam. Niemand die dat snapt. En als je het hebt over ik moet ook vooral lachen, want dat Schreeuws trekt er zo'n mooi gezicht bij als hij dat zegt. Sorry. Het is jammer genoeg geen televisie. Het was bijna een openbaar lichaam, hè, dat gezicht. Precies. Maar ik ben het helemaal met u eens dat Nederland strak moet zijn. Absoluut. Je vroeg zo even al, Frank de Moos, die vroeg zo even al naar de schuld van Saba. Als je kijkt naar de totale schuld van de grotere eilanden, met name Curaçao, dat is, ik weet die getal ook niet in mijn hoofd, maar dat is gigantisch. En het is toch logisch als die landen zelfstandig onderdeel van het koninkrijk worden, dat Nederland, het belangrijkste land in het koninkrijk die de portemonnee heeft, zo is het gewoon, streng is op het economisch beleid. En dat Nederland wie betaalt bepaalt. Zo werkt het over het algemeen in de grote mensenwereld. Maar in dit geval, als het gaat om de Antillen, zodra Nederland niet heel snel de portemonnee trekt en weer weggaat, dan beginnen ze te gillen daar. Ja, nou ja, dat is dan jammer voor ze. Laat ze maar gillen, maar ik deel het standpunt van de heer Wijsglas volledig. Wie bepaalt of wie betaalt, bepaalt. Nederland hoort in feite het hele gebied al lang onder curatele te hebben gesteld. En dat heeft Nederland nooit gedurfd. U komt nog wel eens op de Antillen? Helaas, ja, en dat wordt me niet altijd in dank afgenomen. Maar het is wel wat ik zeg, een pure waarheid. Nederland had al in de jaren 70 deze eilanden onder curatele moeten hebben gesteld. En dat heeft ze gewoon niet gedurfd. En niet alleen financieel, als ik dat aan mag toevoegen, maar ook op zeg maar de rechtsgang, die juridische zaken. Ja. En de reden dat mijn eigen partij, de VVD, zich als het ware teruggetrokken heeft in de steun aan de plannen zoals ze nu liggen voor die verzelfstandiging van met name Curaçao, is dat men op Curaçao, ook met de huidige regering daar, weigert om Nederland voldoende invloed te geven op de rechtsgang daar. Maar ben ik nou gek als ik horende deze discussie als een halfleek zoiets heb van dit is wel erg paternalistisch en weinig vertrouwen hebben in de mensen daar en zou je ze niet ook de kans moeten geven om een zelfstandig gedraag je dan zelfstandig en gedraag je verantwoordelijk en ik laat weten dat die eilanden zich zo niet gedragen. Punt uit. Ze zijn daar en hou op klaar met voor. dat gedraai en geturn en noem maar op aan één stuk door. Noem de beestjes bij de naam en handel ernaar. Punt uit. Duidelijkheid, ja. Het is wel heel helder. Ja. Nou ja, ik wou nog even zeggen, als je kijkt naar de Tweede Kamer, daar zijn dit soort geluiden natuurlijk ook te horen. Die steun, Frans Wijsglas, die hintte er net wel even op. Die steun, die kalft wel degelijk af. Ja. En dan is de vraag van, wat is het volgende scenario? Stel nu dat zowel aan die kant als bij ons die steun straks weg is, of minimaal is. Oh jee. Ja. Kijk, mijn hoop is dat op een gegeven moment iedereen gaat door de druk van Europa de neus een bepaalde kant op gezet te duwen. Want kijk, Europa zit eigenlijk al een paar jaar te pleiten richting Nederland om van die eilanden een soort provincie van te maken. Zoals Frankrijk dat heeft. Precies. Ja. En ik kan me voorstellen als die druk van Europa op Nederland en de eilanden blijft groeien, zij wellicht opeens wakker kunnen gaan worden en zeggen van inderdaad, dat is de oplossing. Word een simpele provincie van dit land, maar punt uit. Wat is het voordeel van een provincie ten opzichte van de gemeente? Dat je de normale regels van dit land ook daar zal krijgen, waardoor allerlei zaken zoals corruptie, patronage, wanbestuur, noem maar op, eindelijk aangepakt zouden kunnen worden. Maar bij een gemeente kan dat niet? Een gemeente, dus nogmaals, worden ze een gemeente van dit land, zou je de regelingen van dit land krijgen. Maar uiteindelijk wat Saba, Sint-Eustatius en Bonaire, die kleintjes worden gemeente, dan kan gebeuren wat de heer Schreeuws nu zegt. Maar het gaat natuurlijk toch vooral om de grotere, Curaçao en Sint Maarten. Dat zijn de grote eilanden. Van grote en kleine gemeenten in Nederland. En de Antillen zelf? De Antillen nogmaals bestaat uit die eilanden. Dus de Antillen is maar een constructie, hoor. Die is weg. De Antillen bestaan niet meer straks. Zoals Aruba, dat weten veel mensen niet. Dat is begrijpelijk. Ja, Aruba al jarenlang niet tot de Antillen behoort. Sorry, ik bedoel Aruba.
Aruba zou dus in die provincie dus nogmaals een onderdeel zijn. Dus ook een gemeente met alles erop en eraan. Ja. Dus 6 gemeentes krijgen we. Ja hoor. Ja. Nou, met klein Curaçao erbij 7. Maar goed, oké, ja. James Schreels, Antilliaan, onderzoeker naar de Antillen, was hier te gast. Kees Verhoeven, directeur van MKB Amsterdam. Hartelijk dank ook aan Frans Wijsglas, oud Tweede Kamervoorzitter van de VVD, Tweede Kamervoorzitter. Standpunt Café was dit, zometeen kunststof.